Aangekomen bij loodsvuurwerk, geluid, licht en vuurwerk. Je ziet het. Je kan hier beperkt parkeren. Dus parkeer eventjes op de parkeerplaats hier in de buurt. Het is een hele grote parkeerplaats. Hier mag je niet staan. Hier op de raam hangen al allemaal aanbiedingen. We gaan eens eventjes binnen kijken. Het is nu de herfstperiode, dus er zijn allemaal herfstacties. We gaan eens even kijken wat ze binnen hebben. Zo, daar zijn we dan. De winkel op de Molenstraat. We zijn zojuist bij de Kapelstraat geweest. Dat is ook een winkel van loodsvuurwerk. Maar ze hebben 2 winkels hier. Nou, dat is al een goede indruk. Wat ze hier allemaal hebben. Even kijken waar we gaan beginnen. Ik denk dat we hier gaan beginnen. Heroes on Fire. Een meter pakketje. Dat is voor de kleine stokers. Niet te vergeten natuurlijk. Jong geleerd is oud gedaan. We hebben de Superball vuurpijlen hangen van Starline. We hebben van Starline wel eens een keer de Big Air Rockets geschoten. Die zijn ook goed. 1,5 inch shellpijlen. Daar 2,5 inch pijlen. Van Solorozé. Staan natuurlijk ook op ons kanaal. De video kun je bekijken. Eens kijken wat hebben we daar. De Giga knalactie. Dat is natuurlijk ook met de herfstactie. Maar ja, het kan zijn dat ze dan andere aanbiedingen hebben als jij deze video kijkt. Dat wisselt natuurlijk. De Extreme Salute Rockets. Ook een groot pakket. Kijk, wat hebben we daar. Wasfakkels. Wegens gebrek aan personeel weg hier met mensen. Ja, duidelijk. Flowerbeds. Dan slaan we eigenlijk al een hele vitrine over. Dus we gaan even een paar stapjes terug. Nou, dat is ook leuk aangekleed. Met matjes en de Black Dragon box van Wolf. Ook gaaf. Lachen toch. En een grote shell. Eens kijken. Hier ligt het Gijspakket. Voor onze Gijs, 8,50. Voor onze kleine stokert. Dan lekker een stoker. Pop-pops. Knalherten, die is er niet meer groot geworden. Romeinse kaarsen. De turbo's. Dat zijn Romeinse kaarsen met vet effect bovenin. Video op ons kanaal natuurlijk. Piranha's, nitraatjes, Etna's. Allemaal verschillende soorten lont. Viscolont, Waasaklont. En nog een ander soort lont. Zeer snel staat erbij. Snel. Eens kijken. Dan hebben we hier pakketten. Pakketaanbiedingen. Pakket extreem knalactie nu 29,5. Dan heb je de hardste knallers van België. Nitraten, vlinders, scorpio's. Pakket vlinderbommen. Trueno's nummer 6. Die Gatito's. En de Super Gato. Titanium Salutes. Dat is pakket knalactie. Megatresk. Zilverkruidmatjes. Alles erop en eraan. Neem onze sticker ook mee als je hier bent. Want ze liggen hier. Nu in de aanbieding. Bols Pro-Vlog 150 shots. Wirekist. La Rocca. Golden Tears. Game Over Wire. En allemaal losse cakes. We gaan ze gewoon eventjes langs. Lood Super Sieractie. Sierpakketjes, ja, zijn ze goed in, hè. Verschillende soorten cakes voor een leuk prijsje. Lood Super Sieractie. 5 grote cakes, 19 shots. Daar ook een leuk pakket. Ook een herfstaanbieding. Herfstactie 1 plus 1 gratis. Eentje extra plus eentje helemaal gratis. 19 shots. Een drunkersortiment. Ook de namen die zie je op de cake staan. Dat is allemaal drank. Old School, New School Collection. Solorozé 16 shots. Tijdelijk uitverkocht. Ook uit Polen nog potten. Kijken, matten. Hebben ze nou een herfstactie. 100.000 mat kopen. Plus nitraat met 900 shots gratis. 13.000 matje van Horsebrand. Nitraatmatten. Menderen 4000. De Trakka's. Trakker 100 meter, Trakker 25 meter. Alles erop en eraan. Even kijken, Vissegraad. Bugano fakkels. Ja, er staat tegenwoordig weken op, maar het zijn eigenlijk Bugano fakkels. 6 meter hoog. Super mooie fonteinen. Fakkels zeg ik. Fonteinen zijn natuurlijk. Golden Future daarnaast. Een topper. Uit het assortiment van Solorozé natuurlijk. Kleinere potjes van Jorgen. Venus, Solaris. Oktoberknaller. Tristar potjes. Jorgen. Tristar. Super Sieractie 3 voor 22,5. Titanium Salute. Allemaal knalcakes. Titanium Salute. Titans. Silver Salute. Debbie Whoops. Ze hebben het allemaal.
En voor de mensen die wat te zeuren hebben, hebben ze ook de huilbak. Hieronder staan nog wat flauwe bedjes. 100 shots, 81 shots, van alles wat. Zeker eens eventjes testen. Mega stunt daar, Vlaamse leeuw, Doverflav. Nostalgia pakketje. Lijkt veel op de Bondbridge, Bondbridge logo's eigenlijk. Maar het is niet van Bondbridge, dit is wel kwaliteit. De Pleasure Box. Wat kleiner in 18 shots, maar ook heel goed. Ook leuke namen erop. Dark Room, Dungeon, van alles. Daaronder Sunset Glow. Mooie cake, echt een onderschatte cake eigenlijk. De Big Coco Crackling staat ernaast. Dat is deze. Unleashed Fury. King of Dreams, 81 shots. Surex Damage Control, mooie waaier. Daarnaast 1,2 inch profblokje. Daarnaast de Jorgen cake. En een brandblusser natuurlijk. Altijd handig, ook handig voor in je auto. Zeker als je vuurwerk bij je hebt. Dat je de boel kan blussen. Kijken wat we nog vergeten zijn. Prototype X, die staat hier nog voor Surex. Herfstactie, basiskist, jazeker. We kunnen het weten. Kei en keihard saluut. Hier nog instructies hoe je vuurwerk moet afsteken. Willemijn die legt het eventjes haar fijn uit. We gaan eens even kijken, we zijn nog één vitrine vergeten. Loodsvuurwerk volle gas. Kijken, allemaal matjes, zilverkruidmatjes, kleinere matjes, tunnelbombs, titanium saluut, single shotjes, grenspaaltjes, nitraten, herfstacties, piranha's, strijkers, megadresk, van alles wat. Valencia nets, 3 van 15, Super Gato, Super Gatito, allemaal spullen uit Valencia. De Thunders van Original met zilver lontje, Megatres Explo, super goede strijkers, kei en keihard. Kijken, Scorpio's, Color Whistling Thunders met nitraten, groene nitraten, Scorpio's. Trueno nummer 4, Marina's. Trueno nummer 2, Super Gatito. Grote vlinders uit Valencia. En nog 2 groene vlinders. Ik denk dat we het assortiment wel mooi op beeld hebben staan. Mochten er vragen zijn, kunt u altijd terecht op hun website, Loodsvuurwerk. Kijk er daar maar eventjes op. Of je stelt de vraag in de comments. Ik hoop dat alles een beetje duidelijk was. En dan zien we je terug bij de volgende video. Dankjewel voor het kijken.